Hallo, welkom bij Kikker TV. Vrijdag is het Valentijnsdag. Wij zijn in Breskens en in Oostbrug langs geweest om te kijken of de winkeliers ook iets extra doen voor Valentijnsdag. Ja, er zijn er toch die aan een klein aardigheid gekocht, nee, voor Valentijn, hè? Ja. En heeft u ook speciale dingen voor Valentijnsdag? Nee, kleine sieraadjes worden meestal gekocht, hè? Die zijn speciaal voor de Valentijn zijn die vanaf dagvaart binnengekomen. Dus hopen ze veel assortiment. En toch iets leuks van te maken van Valentijn. En heeft u ook meer klanten specifiek voor Valentijn? Heeft u al meegemaakt van de week? Ja, daar komen veel mensen om bloemetjes en om taart, gebak. Een lekker bonbonnetje, die hebben we ook speciaal in de winkel. Dus allemaal voor Valentijn en speciaal Valentijn pakketjes voor wat bonbons. Dus ja. Heeft u alle bonbons speciaal voor Valentijn of alleen de hartjesvormige en zo? Alleen de hartjesvormen zijn wel speciaal voor de Valentijn. Zijn er ook dierenvrienden die veel aan Valentijnsdag doen? Sommigen. De meeste krijgen al een heel jaar door, krijgen ze de liefde die ze nodig hebben. En een enkeling die komt nog een extraatje halen met de dieren, of met de Valentijnsdag. Ja, we verkopen heel veel soorten hartjes, van groot tot klein, allerlei kleuren en van alles. Glitterdingetjes, doosjes, leuke tekstspulletjes met mooie gedichten en dat soort dingetjes allemaal. En je kunt ook goed merken dat er meer klanten zijn bij Valentijnsdag? Ja, zijn er wel wat meer. Ja, je merkt echt wel dat je veel cadeautjes moet inpakken, kleine dingetjes en dat soort dingen. Ja. Jazeker, we zitten helemaal vol. Wij zijn overdag niet open, enkel 's avonds, maar we zitten helemaal volzet. Zowel de vrijdagavond als de volgende zaterdag zijn natuurlijk heel veel mensen die de vrijdag moeten werken of een andere verplichting hebben. En die komen dan de zaterdag. En de zaterdagavond hebben we heel veel aanvraag voor menus, zelfs de zondagmiddag. Maar of het dus ook opvalt met Valentijn, allemaal tweetjes, hè? Ook koppeltjes. Bedankt voor het kijken. Fijne Valentijnsdag. Heb jij al een Valentijn?